Beste vriendinnen en vrienden, beste truthseekers, waarheidszoekers, beste sterke leeuwen. Terug Chino van French for Truth. Mijn tweede filmpje voor vandaag. Wat zal vandaag wel nu een keer even financieel getint zijn aan de hand van een interview, een podcast in feite van Mel K. Met eigenlijk een analist, kenner in feite, specialist in edele metalen. Gaan we nu een keer ingaan op het feit van oké, een aantal mensen vragen steeds, en ik ben daar niet de man in die kan advies geven, maar ik kan wel uiteraard heel veel analisten beluisteren en daar een combinatie van maken. Dus vandaag gaan we een keer luisteren naar hem en kijken wat dat er daaruit komt. Een beurscrash is die in aantocht in de komende weken. Wat moeten we doen? Zilver, hout, andere edele metalen, andere zaken. Wat komt eruit? We gaan een keer luisteren, we gaan een keer ons scherm delen. Het is een keer dus nu even financieel dat we gaan kijken, omdat er daar ook heel veel vragen over komen. Voilà, hier zijn ze. We gaan ermee starten, mensen. En zoals altijd, als ik voel dat ik moet een opinie geven, geef ik het wel. Back to the Mel K show. The crazy stuff going on in the financial markets all over the place. We know that Janet Yellen is talking about the end of the month. Ja, dat is al een goed begin dat ze zegt. Dus Janet Yellen is eigenlijk het hoofd van de Treasury. En eigenlijk denk ik, ja, niet van de Federal Reserve, maar ja, de Federal Reserve is in Amerika door Trump samengevoegd met de Treasury. En dus zegt ze, ja, als je tegen 30 september de debt ceiling, dus elk jaar, maar eigenlijk, ja, bij ons is dat volgens mij ook zo, maar goed, daar wordt er nogal duidelijk over gedebatteerd in Amerika. Moet dus eigenlijk de debt ceiling, het plafond van de schulden, moet eigenlijk elk jaar aangepast worden om eigenlijk nog de boel te kunnen betalen. Dus dat is tot nu toe nog niet gebeurd en we zijn bijna 30 september. En dus Janet Yellen, de voorzitter daarvan, zei ja, je gaat moeten zorgen, en dat moet uiteraard bepaald worden in het parlement, daarover debatteren, of anders zitten we vanaf 30 september in feite in Amerika volledig zonder geld. If we don't raise our debt ceiling, that yet again, the government won't have enough money to pay their bills and we'll have to shut down. We don't know if that's going to happen. The Democrats are in charge. Nou, we spreken natuurlijk wel over geld, uiteraard, dat de overheid moet betalen aan zijn overheidsambtenaren, aan laten we zeggen, pensioenen, security, zoals bij ons mutualiteiten en dergelijke zaken, dat soort zaken, zal in feite dan niet meer kunnen betaald worden. Well, unfortunately, we have no idea because they can do anything they want apparently, at least right now. So I wanted to have Andrew, my expert in gold and precious metals, back because a lot of people have been sending me emails asking what I think is going to happen in the markets and what is going to happen with the Fed and all of that. And I rather Andrew, who actually is an expert. Er zijn inderdaad vele vragen en ja, ik word ook constant mee geconfronteerd. Dat is die vragen komen naar mij ook. Dus, en ik probeer dan aan de hand van die analyses, en ik heb dan liever dat je een keer een analist kunt horen, mensen, dan kan ik hier en daar misschien een klein beetje aan toevoegen of een klein beetje vertalen hier en daar. Maar ik heb liever dat je een echte expert in edele metalen kunt bezig horen in het antwoord op de vragen van Mel K. Talk about this stuff and talk a little bit about gold, and as it's been reported, it appears that a lot of pension funds and other funds are in danger now, as Andrew and I have been talking about. Dus volgens Mel K zou er ook, ik denk dat dat wel degelijk een feit is, heel veel pensioenfondsen en andere zaken in feite, die dan bijkomende pensioenen voor mensen die er privaat voor gespaard hebben, zou ook gigantisch in problemen zijn op dit moment. Dus als dat zo is in de USA, mag je wel zeker zijn, België, Nederland en andere landen, zijn maar gerust dat dat hier juist van hetzelfde liedje is. Ik zie juist dat ik vergeten heb de lichten aan te steken, mensen. Ik denk dat dat bij ons hetzelfde is. Dus het is handig dat we dat allemaal horen hier, dat dat ook daar besproken wordt. It's actually coming into the mainstream media. So thanks for coming back, Andrew. I keep calling you and being like, can you come back on the show? I don't know what to tell people. So let's hear it. Where are we? Well, thanks for having me back, Mel. I really appreciate it. It's always fun. Yeah, I don't want to give information, and it's like I luckily have an expert I trust, so I'm really grateful. Well, we're seeing a lot of fear in the marketplace. We really are. People are calling up and they're saying, okay. Dus steeds wat de specialist nu zegt is dat er gigantisch veel angst op dit moment zit
bij de mensen of in de markt in het algemeen. Ook bij de specialisten dus heel veel angst. Dat ze absoluut niet weten in welke richting dat nu zal evolueren. En dat is ook de reden waarom dat ik ook heel veel van die vragen krijg van vrienden en van mensen die vraag ook aan mij stellen. I've put this off too long. What are the next steps? How do I get involved in precious metals? How can I protect what I have? We have people rolling over their entire, in some cases, their entire retirement account. Right. We have them going in pretty big, exiting the stock market in a big way. Dus hij zit natuurlijk, je hebt dat al gezien ook, is een specialist, maar ze gaan ook effectief mensen gaan helpen in de USA. Dus hij zegt, wat we nu zien, dat hele portefeuilles omgerold worden naar edele metalen, naar uiteraard fysische edelmetaalmensen, want mensen vergissen soms eraan, als je bij een bank of zo, of gelijk hoe, of via een bepaald fonds, zogezegd edelmetaal bestelt, dat is natuurlijk, of bezit, dat is natuurlijk niet juist. Je bezit in feite aandelen of deelbewijzen in dat fonds, of bij die bank heb je dat daar ergens staan, dat er zoveel fysisch goud of zoveel fysisch zilver of zoveel, ik weet niet wat voor jou aangekocht is. Maar dat is niet altijd zo dat zij dat daarvoor ook effectief bezitten. Ze hebben dat aangekocht via dus de exchange, via de beurzen. Maar dat wil niet altijd zeggen dat ze dat effectief bezitten. Dus als dat zo, als zo'n bank of zo in de komende weken of maanden zou komen te vallen, op dat moment natuurlijk is er daar geen fysisch goud voor jou, is er dus juist niks. Dus het is met andere woorden belangrijk dat je effectief dat fysisch goud, fysisch zilver, palladium, platinum of noem maar op, effectief ook bezit. It coincides with a time when the stock market historically will have a drop anyway. Most of the crashes that we've seen in the stock market seem to occur in October. Right. So now is the time to get your house in order. Yeah. Ja, in feite, het komt erop neer dat we sowieso een beurscrash gaan hebben, zegt hij juist. Want zegt hij, als er dan toch een beurscrash is het eigenlijk historisch altijd al geweest, bijna in oktober. Dus dat het start. In oktober, de grote beurscrashes zouden volgens hem ook allemaal in oktober begonnen zijn. And more and more talk about the Fed is having some big meeting and they're going to pull back stimulus funds and they're going to be manipulating everything as usual. But what we're also hearing is that the dollar is losing value, and people that aren't paying attention to geopolitics might not realize that the countries that are not behind the Great Reset and don't want anything to do with the central bank are really not only going big on gold, but they are trying to really divest of the US dollar, which is somewhat terrifying. And how do you... Ja, natuurlijk typisch USA voor hun natuurlijk, want zij zitten in de dollar, zegt ze, wat dat er ook gebeurt uiteraard, dat is de mensen staan er niet bij stil, dat de landen die eigenlijk niet meer echt de centrale banken in de zin van private banken eigenlijk van de Rothschilds willen volgen, dat die in feite gigantisch veel in goud ook terug overstappen en die dus eigenlijk de petrodollar, de dollar eigenlijk niet meer willen volgen en dat eigenlijk een collapse eigenlijk is van de dollar. Het is dat ze dus naar voren brengt. See that in terms of going forward, because if the dollar's worthless, other than here, and inflation's coming, and everyone's talking about the prices of everything, and then we have the Evergrande thing in China, a lot of people just started paying attention to. We talked about it earlier. Ja, Evergrande, Menderal, ik weet niet of ik wel een keer in een filmpje naar voren gebracht heb, mensen. Dat was dat filmpje van Greg Hunter, dat ze nu gecensureerd hebben bij YouTube. Dus inderdaad, Evergrande, dat is een zeer groot obligatieuitgever in China, maar die daar dus obligaties uitgeeft om geld op te halen in feite, en die dat dan eigenlijk in vastgoedprojecten wereldwijd eigenlijk investeert. En dus ze zitten nu in feite met het probleem dat ze niet meer kunnen betalen in obligaties. Dus we zitten daar met een serieuze trigger die eigenlijk wel heel de wereldmarkt zou kunnen doen in Estland. Where are we in terms of the international gold market? Well, it seems that a lot of the international banks are really beefing up their gold. Nu stelt ze de vraag, was dit eigenlijk je ziet dan goud, mensen zeggen dan, ja, maar ja, goud en zilver, maar het blijft altijd maar naar beneden gaan. Natuurlijk, mensen, op dit moment, de kabal is nog altijd bezig met dus te shorten. Ze kopen dus, ze gaan termijncontracten aan van 3 maanden, 3 maandelijkse termijncontracten, onder elkaar, onder die grote kabalbanken onder elkaar. En ze verkopen eigenlijk goud die er gewoon niet is en die er ook nooit zal zijn, want er is 22 maal meer goud blijkbaar verkocht eigenlijk papier, in papier, dan dat er op deze aardbol zou zijn.
Dus je kunt gaan denken welk schandaal, welke enorme catastrofe die daar zal uitkomen. En uiteraard zal resulteren dat dan de prijzen uiteraard zullen gelost worden. Dan ze niet meer kunnen manipuleren en dan gaat de echte prijs natuurlijk naar voren komen. Dus en daar spreek je over, we staan eigenlijk internationaal, zegt ze tegen die specialist, tegen die Andrew hier, op niveau van de internationale houtmarkt. En die legt eigenlijk uit dat de internationale banken meer en meer hout aan het kopen zijn nu. They've been trying to do it as quietly as possible. And recently we've actually seen the spot price of gold soften a little bit. And you'd even sent me an article about one of the BlackRock managers talking about how they've been scaling down their gold holdings. And we talked about this a little bit before the show and just kind of came to the obvious conclusion that the banks want, for the big banks and for sure BlackRock want us or the investors to believe that gold is soft. They want us to exit our gold positions so that they could actually take the other side of those positions. Right, right. And they're using it for portfolio insurance. They know something's coming. They're right on the pulse of the banking industry. And for us, we feel we have feelings and ideas and we research, but they really know. Dus de hele grote instellingen zoals BlackRock, die eigenlijk een super kabaltoestand is. Super kabal mensen in het centrum van het centrum. Die zeggen dan, we zijn ondertussen uit onze portefeuille het hout aan het weghalen, maar dat is natuurlijk allemaal geloof natuurlijk weer al. Dat is omdat de mensen zo zeggen, die grote doen dat ook, we zouden beter ook ons goud verkopen, maar zij zouden dan in feite uw goud opkopen en uw zilver opkopen, omdat ze natuurlijk met een groot probleem zitten, dat ze daar gigantisch veel papieren goud hebben, maar ze hebben het goud zelf niet. Moest er gevraagd worden om te leveren, kunnen ze niet leveren, dat is het probleem. Business to know. So I think it makes sense to follow what they're doing and not what they're saying, but what they're doing. Right. And what is going on with silver? Because the silver's kind of been all over the place, but I saw some news about silver this week. And as we've talked about before, JP Morgan kind of hoarded a big chunk of the silver market. And I haven't heard much in terms of silver, but I do see it popping into the news here and there, a little, but something must be happening with silver. Yeah, right now we have people looking for silver more now than ever because silver's gone from about 27. Dus je ziet dat natuurlijk van de mensen komen letterlijk via zijn firma, dus hout en zilver en zo verder aan. En zegt hij, wat we nu zien, dat er een enorme vraag is bij mensen naar zilver, naar fysisch zilver uiteraard, dat de mensen effectief willen bezitten. $28 an ounce, down to $22 and change. So it's just an absolute bargain right now. Yeah. And really, we almost never talk about gedaald, zegt hij, het is eigenlijk moment. We know that silver is manipulated. It's so heavily manipulated, like you just said, by the big banks, by Je ziet, hij zegt nu ook, het is dus zilver, maar ook goud uiteraard, is zodanig gemanipuleerd, zegt hij, door de grote banken. Zoals dat juist uitlegt, ze gaan dus shorten, ze gaan dingen gaan verkopen dat ze niet hebben. Naked shorts noemt dat, dus ze verkopen eigenlijk gewoon tot aan elkaar dat ze niet hebben. En zo gaan ze de prijzen kunstmatig naar boven, naar onder gaan trekken, eigenlijk wat ze willen. Dus het is eigenlijk een pure grote manipulatie die volgens mij gaat losgekoppeld worden, want de kabal is bijna kapot. JP Morgan, who has more than 600 million physical ounces of silver. And many people that do invest in silver and in gold are investing in the paper assets. They're doing ETFs. And those are... Niet wat dat hij zegt, mensen gaan een ETF, dat is in feite een fondsvorm, van een fonds in feite. Dus wat heb je eigenlijk? Je hebt geen fysisch goud of zilver, je hebt gewoon niks. Je hebt gewoon deelbewijzen in een fonds, in een ETF. Exchange-traded funds that are traded like a stock on the stock market that are supposed to be backed by physical gold and silver, but they're not. They're oversold. Dat goed is supposed to be backed by gold of silver. Dus zouden zo gezegd moeten afgedekt zijn door goud en zilver, maar zegt hij, het is niet zo. Ze hebben dat niet. Die ETF's hebben niet. Ze gaan zeggen dat ze dat hebben, maar ze hebben het niet. Dus mensen kan gaan denken dat er hier gaat omklaaien in de komende maanden. In some cases, many times over per ounce. So that would be... The equivalent would be if you're a realtor and you could just sell the same house to 10 different people, but nobody moves into it, and you're like, great, I just made the commission 10 times. Right, which looks like that's what's happening as we're watching
people default on their mortgages, and also BlackRock and Vanguard, the two people that own everything, are buying up single family homes all over the country at top dollar. And there's a reason for that. I mean, it is also with the Great Reset, you'll own nothing and be happy, which isn't going to happen. But it is alarming that is going on as well. Now, as for the talk that there may be a crash of some sort, if something like that happens, and people are warning, I've seen a couple different really reputable financial sites talking about the possibility not only of inflation, but also of supply chain slowdown and all of this. So that is very... Ja, dat is inderdaad, dat is duidelijk wat ze zegt. Dat zijn geen zaken meer. Ja, ik heb het gehoord, maar dat zijn eigenlijk feiten. Dat er aan de ene kant hele zware inflatie bezig is. Kijk, maar mensen die nu willen renoveren of een huis bouwen, alleen maar hout, dus met een hash, is misschien 5-6 maal duurder geworden. Kijk naar wat er gebeurt met onze benzine en diesel en zo verder. We zitten aan 1,70 tot tussen 1,70 aan de officiële prijs misschien. Van diesel wordt misschien 1,65 de officiële prijs tot misschien de duurste benzine naar bijna €2 per liter hier in België, maar in andere landen is dat zelfs nog hoger. Dat is allemaal te zien ook met accijnzen en welk beschermingssysteem enzovoort dat er is, maar gigantische inflatie, maar dat is ook natuurlijk, en dat wordt ook kunstmatig in de hand gedreven terug door de kabal, dat er dus eigenlijk bepaalde kanalen dus afgesteven worden, die dus eigenlijk de supply, die dus de zaken moeten aanvoeren, die er ook niet meer zijn. Dus met andere woorden, tekortkomingen die dus meer en meer naar boven komen. Scary for people that aren't invested in the market too, the inflation situation. So how can gold play a safe bet in times of tremendous inflation? Gold is the #1 hedge against inflation, and it always has been. So I actually researched this. Dus hout, zegt hij, is de beste beschermingsmiddel eigenlijk, de hedge to hedge, dus beschermingsmiddel eigenlijk tegen inflatie. Dus inderdaad, als er in principe inflatie is, gaat uw hout sterk stijgen in prijs eigenlijk. A little bit today, and as far as inflation goes, the biggest driving force. Maar ook andere edelmetalen natuurlijk, zoals zilver. En zeker zilver is dan nog een keer nodig in de industrie, dus hoe dat allemaal eenmaal, we hebben dat eigenlijk nog niet meegemaakt, dat niet gemanipuleerd was. Dus eigenlijk weten we niet in welke prijsorde dat eigenlijk gaat stijgen. Dus er worden daar soms fenomenale procenten gezegd eigenlijk dat het zou kunnen stijgen in feite. Maar we weten het niet, want dat is al altijd gemanipuleerd geweest door de kabal. Dus eigenlijk weten we niet wat dat de echte prijs zal zijn. Dus, maar we weten wel dat er enorme tekorten zijn, dus dat de prijs in principe zwaar zou moeten stijgen. Right now are commodity prices and actual shipping costs. Right. So it's just thinking that, like, since the majority of commodities, they're brought on by truck or boat, and if we're talking about shipping costs, to me that encompasses every other industry that exists. Ja, als we daar een keer over praten, dus de scheepvaartkosten, dus mensen die anders van China een container laten komen, spreken, wat was het misschien €1900 of €1800, en nu spreken ze van, ik denk dat over de €10.000, spreken maar 5 maal 6 in feite, dat gegaan is in een paar maanden tijd. Dus ik kan gewoon denken dat er heel veel zaken niet meer zullen vervoerd worden via scheepvaart, want als je zaken hebt waar er weinig netto marge op zit of weinig marge eigenlijk op je producten, dan kun je dat gewoon niet betalen, want je producten zou gewoon met verlies moeten verkopen. Dus we gaan daar met serieuze zaken zijn die gaan uitkomen naar de komende maanden, mensen. So that means everything is costing more. Just this last weekend, I was at a restaurant watching a football game, watched an entire football game there for like 3 hours, and when I got the bill, I saw something that I always talk about, but I can never specifically say what I saw. So when the bill came, it showed a 20% gratuity already in there, and then a 5% service charge. And I've seen these service charges 3 to 5%. Zo zegt hij, ik was nu in het weekend naar een voetbalmatch gaan kijken, was dat waarschijnlijk American voetbal dat bedoelt, in een horecazaak waar dat hij veel had, waarschijnlijk eten en dan terwijl kijken. En zegt hij, als ik dus de ticket kreeg, in feite stond er 20% gratuity op, $20 of 20%, zwart 20, je kunt het zelf beluisteren, mensen, die erbij gekomen was, en dan nog een keer 5% servicekost die er ook nog een keer bijgevoegd was bij de normale prijs. A different name at each place, but
but this Right. one just said service charge. And this is a pretty good sized bill. And that's just one way that people are or that we're becoming accustomed to paying for things and receiving our dollars buying less than what it normally does. Right. And by definition, that's what inflation is. Yeah, and it's happening fast. Also, our supply chain is all backed up. Apparently, at Long Beach Port and a couple other ports, they're backed up for like 2 weeks. There's something. I mean, in my opinion, this is all manipulation. The central bank, International Settlements, which actually owns the Fed, that they are really set on this great reset, and a lot of people are saying that the real reason behind that is that they are losing power. They are losing money. I'm hearing that the EU. Kijk, hier horen we het wel. Dat is een filmpje dat ik hier pas gemaakt heb met Territ bij Janine. Daar is ook even daarover gepraat. Dus ze zijn hier ook. Dus de BIS die in Zwitserland zit, is de Bank of International Settlements, die eigenlijk de centrale bank van de centrale banken is. Maar allemaal Rothschild natuurlijk, allemaal namen al hier en namen al dat. Maar het is eigenlijk allemaal van dezelfde familie. Dus we dachten dat we centrale banken hadden, maar we hebben gewoon geen centrale banken. Ook heel het bankensysteem zit er allemaal onder. Het is allemaal van een feit of onrechtstreeks, allemaal gelieerd. Maar zegt ze, het feit dat allemaal gebeurt volgens bepaalde analisten, dat Mel K naar voren brengt, zou ook wel te maken hebben dat ze inderdaad hun macht aan het verliezen zijn. En dat komt dan wel overeen met wat Territ bij Janine dat pas gezien had in haar kaart. Basically broke, and now we have the energy costs skyrocketing, worse in Europe than even here. And so all of that has to make a difference in terms of the financial, the need to protect yourself financially now more than ever. As for the gold price, it went down a little, but I think it bounced back today. Doesn't make much sense, but also it looks like the same thing is happening with Bitcoin. Exactly. It's Bitcoin actually right now. I was looking at the price right before coming on. It dipped below 40,000, and now it's about 41,500. Right. And I'm not. Bitcoin or any of the cryptocurrencies are not things that I'm really encouraging people to go out and invest in. But dat is ook zijn ding niet, want hij zit in de edele metaal natuurlijk, vooral die man. Maar zegt hij, en ja, ik ken ook niks van crypto mensen, dat helemaal niks. Ik heb er ook nog nooit 1 euro in geïnvesteerd. Maar het komt erop neer dat hij zegt, ik zou dat niet eigenlijk aanraden aan de mensen om daarin te gaan. This proves that there is a need to own assets that are outside of the banking system. And the banking system in the meantime is trying to get their claws into the cryptocurrency market, and they've done so quite well. Dat is wel belangrijk wat hij nu zei, want de crypto staat natuurlijk voor volledig buiten dat Rothschild centrale bankensysteem. En natuurlijk, ze willen daar ook een klauw in zetten, maar dat lukt niet. En ze proberen dan eigen dingen op de markt te brengen. Natuurlijk, van Bitcoin wordt er verwacht dat de CCP en daar heel zwaar in zit. Dus echt wel blijkbaar een heel zwaar kabalgedoe daarin. Maar we gaan zien, mensen, wat dat de komende maanden en jaren allemaal zal naar voren brengen. Right, and now we see this. So I don't know if you saw this, but it's really terrifying. So under Biden, well, we saw right in the beginning hiring 80,000 new IRS agents. When I've been over 1 million times. The Federal Reserve is a private bank owned by a foreign entity. At the same time, the IRS is really owned by the same entity and works for and pays our money to the Fed, which isn't the Treasury. But now we have a situation where the IRS. The Democrats with this ridiculous $3.5 trillion bill they want to pass, which is really just socialism, 101. But now the IRS is saying that they're going to pass something where they can look into every single person's bank account and track any transaction over $600. I can't even imagine that we're in America and the IRS would be given that kind of power, but they are putting that in their crazy bill that I hope doesn't pass. But it might. And it's not the first time. When Obama took office and they passed the Dodd-Frank Act, it was originally in that where any transaction anywhere in the United States, $600 or more, would generate a 1099. Like anything. Like you could walk to your neighbor's yard sale and see a stack of old comic books and say, hey, I think those are worth more. Give them $600 and theoretically they're supposed to report it and issue a 1099. And it got kicked out of that. Nu is dat typisch USA over hun belastingen meer en de IRS is de Belastingdienst.
will die je be zou kunnen introduced kijken and in then allerlei aan implemented, kicked out, transacties. shot Maar goed, down dat is a couple typisch times, USA. and then eventually it becomes the norm. Right. And that would be just an absolute nightmare. Companies would have to hire like an entire department to handle that. Imagine Walmart for like products over $600. Right. But also, like you just said, just the average Joe, first of all, it's completely a lack of privacy that if the IRS can actually get into your bank account and monitor you, because that's kind of what it sounds like if you read what they wrote, is the IRS would kind of be like your private banking police. And it looks like the big banks, at least the central banks, are in on it. I'm hearing a lot of talk of pulling out of these the traditional banks and going to smaller banks or to even credit unions or any of that, because this is not like you said, it's not unprecedented, but they seem this regime seems Ik vind dat wel een keer handig dat ze dat zeggen, dat ze dus ook in de USA kijken om naar kleinere banken te gaan. Ik ga niemand iets aanraden, maar dat is mijn taak ook niet. Maar dat kan misschien wel ook interessant zijn dat je dat hier ook een keer probeert te bekijken. Of dat je daar mogelijk betere kosten of andere zaken kunt verkrijgen bij de kleinere banken die dan uiteraard minder in dat systeem, kan niet zijn dat, nee, maar goed, ja, toch minder in het grote systeem kunnen meedoen. Full control over all of everything in our lives, especially how we use our money. Maar een keer een stukje verder gaan, want als we USA See, moeten... because the way I'm watching this happen and go down, what I'm seeing is I don't think it's so far-fetched that this rogue regime we have in there will be, doing things that are pretty nefarious and intrusive to our freedom and all of our rights as private citizens. And there was a time, what did happen in Greece? Because I've seen a couple mentions of it, but something happened. Dat is handig, dus het gaat eigenlijk over dus bail-in, bail-out. We hebben dat hier inderdaad meegemaakt in Europa. Nu gaat hij even over Griekenland spreken, over een jaar of 10 geleden. Ja, ik heb het dus gezien natuurlijk in Cyprus, waar dat heel het land failliet gegaan is, omdat Europa niet gesteund heeft. Maar blijkbaar in Griekenland, volgens die specialist, zouden ze in een jaar of 10 geleden ook een bail-in gedaan hebben. Dus van klanten die dan eigenlijk moesten stukken van hun geld afgeven, om eigenlijk, ja, zogezegd bij te dragen om het land te redden. And that people went to their bank accounts and couldn't get out money. And it just seems that, I'm not sure how that transpired. I think but it's likely that this group, also I believe that DC is pretty much broke. So everything that they're talking about is kind of fraudulent as it is. But can you explain what happened in Greece? Yeah, roughly 10 years ago, Greece was the country of Greece was at the brink of bankruptcy. Right. And they were just scrambling to try to find some way to be able to Ja, survive. dat kennen wij hier goed bij ons natuurlijk. Griekenland inderdaad was zo goed als failliet uiteraard. Moet je te zeggen, het was failliet. Maar dan is er van overal natuurlijk in Europa. Dus ja, hoe kan al die kabal allemaal geld bij ingedragen? Dat wij dat moeten nog betalen en zo verder. Maar goed, hij vertelt verder wat er dan in Griekenland een jaar of 10 volgens hem gebeurd is. And they did something called a bail-in. That was at the same time that we had just gotten over bailouts here, where like the government bailed out. What was it? GM, right? Yeah, Then? yeah, Right. yeah. GM, B of A, Right. and what Too are the big to fail. Yes, too big to fail. And so Greece did what they call it was a bail-in. And a bail-in is when they could actually reach into your savings account and take a certain amount out as like a tax to be able to help bring the country out of bankruptcy. So people got scared and they said, oh no, they're not getting mine. So they went to the ATMs just in droves, just ATMs, long lines, just like the gas lines back in, during the oil crisis back in the early 80s. Het is belangrijk dat je hier hoort, die mensen. Dus op dat moment, en ik heb dat echt gezien in Cyprus ook, maar goed, daar waren ze nog wel kalmer. Maar in Griekenland, blijkbaar volgens die mensen, ja, daar was ik niet in Griekenland op dat moment. Cyprus wel, als het gebeurd is. Maar kwam het erop neer in feite dat de mensen, ja, dat is logisch, wij zouden dat hier ook proberen te doen, naar de banken lopen. Ja, als die dan toe zijn natuurlijk, dan ga je naar de ATM's, naar de geldmachines. Maar natuurlijk, dat was ook allemaal leeg. Hij had dan naar een andere geldmachine, zegt hij. Dus dat was, ja, dus dat er kan gebeuren. Die mensen, als de crisis toeslaat, de chaos, kan er plots, dus dat voor een beetje kastje in huis halen, is volgens mij zeker niet slecht. 80s, it was lines around the block. And then before people would get to the front of the line,
they would find out that the ATMs are out of cash. So then they have to scramble and try to get to another ATM, and those were all out of cash. And people couldn't get into the banks to get what they wanted. And that actually, not the bail-in part, but during the financial crisis here, people got scared. A few years before that, where we were going to the banks and taking out cash. It actually happened here to some degree. Yeah. And it's we don't want to wait until it gets to that point, or if it does get to that point, you don't want to have to go to the bank and try to get your cash out. You want to have another form of currency, gold or silver, at home or your office where you can get to it. Right. And in the 2008 crash, I kind of recall that people, the FDIC says that they back your money. En zij ook zegt, je moet het niet zo ver laten komen totdat de banken omvallen, of dat ze op een of andere manier geen geld meer ter beschikking hebben, of geen geld kunnen afgeven, of noem maar op, zegt hij. Je moet in feite een beetje zorgen, zegt hij, dat je inderdaad in edel metaal zit, als je kunt, al is maar kleine stukjes. Of dat je natuurlijk wel wat cash hebt op een plaats, dat nodig is voor een paar weken of zo, of ja, hoe lang dat ook dan de interrupties gebeuren, dat je inderdaad aan bepaalde kleinere cash of cash gewoon in het algemeen kunt geraken. Bank and stuff, but that was kind of suspended because people lost huge amounts of money one day. It was gone, and there was nothing they can do, especially when Lehman and all that imploded. And we have a false sense of security with that. Ja, in 2008 is begonnen met zogezegd Lehman Brothers die failliet ging, en die dan natuurlijk, dat zat zodanig overal vernesteld in allerlei contracten met andere banken, en dat sleurde heel dat spel naar beneden. En eigenlijk Evergrande, waar we daar pas over gepraat hebben in China, we spreken van een trigger die zeker 6 tot 8 maal groter is dan Lehman Brothers, die in 2008 heel de wereld heeft doen imploderen. Dus ja, kunnen gaan denken mensen wat er hier mogelijk voor staat. FDIC insured and all of that, but that was suspended at that time, and it could happen again. I mean, they're doing whatever they want, it seems. Exactly. They actually now have us listed as creditors instead of depositors. So in a bankruptcy, they could take. Ja, bij de banken zijn we nu gezien als creditors, dus met andere woorden, eigenlijk is het geld zogezegd van de bank. En hebben ze eigenlijk een lening bij ons lopen. En natuurlijk een bank dan wegvalt. Het is geen deposito's niet meer. Het is eigenlijk een lening dat ze dan hebben. Ja, als ze omvallen natuurlijk, kunnen ze gewoon die lening niet meer terugbetalen aan ons. Ja, hoera, fantastisch. As they could just file for bankruptcy and it's just gone. Right. You get penny from the dollar. It's happened before with some of the big firms. Like there was MF Global, which was a commodities trading firm, that they went under, and depositors lost most of what they had. Yeah, I remember that guy in Jersey was involved with that. I remember when that happened. He was like the CEO or something. It just disappeared. It's not a conflict of interest of any kind. Yeah, I mean, the scariest part is that we have a very unstable group of people right now, supposedly running the country. But it really doesn't appear that it is not them, that it is a globalist group that's running our country right now, which is terrifying. Now, the other thing I saw is the petrodollar, which used to be in US dollars, is bailing on the US dollar. And it looks like, well, we don't know what's going to happen with this Evergrande. It's going to be a big issue, I guess, in China. But the Chinese government owns everything at the end of the day. People don't really seem to understand that the CCP owns everything, including the banks, just like Iran. But now, as far as oil, if that happens, then the US dollar is no longer involved in the oil trade. I would assume that we have... Ja, we kijken naar olie in het algemeen, wereldwijd. Als natuurlijk de petrodollar of de dollar eigenlijk niet meer echt de hoofd, laten we zeggen, currency is in het traden van olie en aanverwanten. Wat gebeurt er dan, zegt ze? Even more a chance of the US dollar being worthless, or very, at least in foreign countries. Exactly. And I've been hearing a lot of people that call in from your show actually talk about that, and they're asking, well, how will I know exactly what my silver is worth in order to be able to barter with? Like, if the dollar really is becoming that close to becoming worthless,
or losing that much value that quickly, how exactly will I be able to use gold and silver as currency? Ja, dat is een goede vraag die gesteld wordt blijkbaar aan die mens. Dus als inderdaad de petrodollar of dus de huidige dollar in feite heel veel zou verliezen van zijn waarde zijn de mensen, hoe zal dat dan in feite gaan met mijn zilver en mijn goud? Kwestie van pricing, maar aan de andere kant ook, wat zal ik kunnen doen met mijn zilver en mijn goud? And I'm just giving examples that there are some people that are clients of mine and have been for more than 10 years that actually do pay for goods and services with gold and silver just to prove that it can be done. Right. And, There's no reason it can't. There's no regulation on that. Absolutely, none whatsoever. And I'm just a big fan of that possibility and just being ready. Je zegt, ik heb klanten in feite die inderdaad zaken doen en zo, en die dat inderdaad doen met blijkbaar zilver en goud. Dat gaat dan waarschijnlijk met eerder zilver muntstukken misschien zijn, en dat ze dan de prijs daarvan berekenen en dat ze dan uiteindelijk betalen op die manier met elkaar. Maar dan zou je inderdaad, je had wel horen dat zelfs gaat zeggen, dan inderdaad op dat moment ja, misschien beter zilvermunten hebben, ik weet het niet. Of kleine stukjes van zilver of goud, echt kleintjes dat je ermee kunt betalen in feite niet. People do need to call and say that they want to protect themselves with gold and silver, and that they heard about it on your show. Yeah, that's so great. Well, also on the melkshow.com, we have a whole form for you that people can submit, and on the partners page, if they have anything that they want to talk to you about or get involved or get invested, they can go there as well. And now, what is happening in your offices? What are clients asking? What's coming in? What is the main? Because you have a lot of clients for many years, but you have some new ones. What are you hearing on the ground in your business? Well, we have a lot of new clients, especially people that are listeners of your show, that are rolling over large retirement accounts into precious metals IRAs. One of the ones that we're working on now is for like 1.4 million. Dat is typisch USA, maar goed, bij ons natuurlijk heb je ook wel, ik weet niet hoe dat juist allemaal kan verlopen bij ons, maar het komt erop neer dat ze dus bepaalde pensioencontracten dat ze daar hebben, de mensen in plaats van in papieren zaken, aandelen, obligaties en dergelijke, dat ze dat dan inderdaad kunnen overzetten in feite in Amerika naar eigenlijk puur gebaseerd op fysische edele metalen. Maar ik weet niet in hoeverre dat bij ons kan, daar heb ik geen zicht op. And we have a lot of people that are just protecting what they can, you know, 10, 20, 30,000. You can roll over a 401k, a 403b into a precious metals IRA. The fees are minimal. You can call us and schedule a consultation. We'll talk to you about how that works. People are calling in. Goed, dat is hier weer typisch USA. We gaan een beetje. Simon Parks, and we were talking about. Ja, we gaan dat ook doen. Hey Rob. Hi. You know, one of the things you were talking about. Ik denk dat ik hier ga bij laten, mensen. Ik zal mijn scherm stoppen met delen. Ik denk dat we het belangrijkste gehoord hebben. Dan ik weet wat dat er zelfs gaat volgen. Je kunt uiteraard de links al liggen, dus je kunt alles zelfs gaan kijken en rechtstreeks bij hun gaan volgen als je dat wenst. Maar ik ga hier stoppen, want ze gaan verder over USA, dan gaan ze verder over bepaalde heel individuele zaken. Maar het komt erop neer dat hij wel nog gaat zeggen dat het belangrijk is in zijn ogen om zilverstukken eerder te kopen, dus zilvermunten eigenlijk, omdat je dat gemakkelijker zou kunnen betalen. En blijkbaar bij hun in USA is dat dan ook niet gekend en kun je dus eigenlijk inderdaad, laten we zeggen, betalen zonder dat er in feite iets van gekend is, weer naar de belastingen toe. Maar goed, dat is dan misschien minder belangrijk voor ons op dit moment. Goed mensen, ik dank terug dat je geluisterd hebt naar dit filmpje. Het was in feite op de laatste dagen dat ik veel vragen kreeg over financiële, dat ik dacht oké, laat ik maar die podcast gebruiken met die specialist om een keer bepaalde zaken aan te raken. Dat je kunt een keer horen van een specialist hoe dat zij het zien, wat er gebeurt. Je voelt dat ze allemaal die grote beurscrash verwachten in feite. Ze voelen ook allemaal dat ze die inflatie duidelijk zien. Ze zien ook dat dus de waarde van het echte geld in feite, zoals dat wij het kennen, in feite al de waarde of heel veel waarde aan het verliezen is. Je ziet ook dat ze praten over een mogelijke korte of langere interrupties, dat je mogelijk niet aan cashgeld zou kunnen als er een chaos inslaat. Dus allemaal zaken in feite, die boodschappen zijn mensen waar je kunt over nadenken, kritisch nadenken, zoals altijd. Niks aanvaarden, je eigen waarheid zoeken, heel kritisch gaan zoeken, DuckDuckGo mensen, je weet wat ik zeg, DuckDuckGo, gaan zoeken, kritisch zelf gaan opzoeken en zelf in feite informeren. Nooit iemand geloven, geen goeroes meer,
geen helden, geen leiders. Je moet volgen. Je moet niemand volgen. Je moet alleen soeverein zijn en jezelf volgen. Maar het is natuurlijk wel handig dat je een beetje informeert al hier en al daar. Maar ga je ook zelf gaan informeren individueel. Dank u wel mensen. Vergeet het duimpje niet, de like. Abonneer je mensen. Notifieer je. En alsjeblieft, deel ook het filmpje zoveel mogelijk, dat ook andere mensen kunnen meegenieten, die anders misschien op een of andere manier niet verbonden zijn met ons en die op dat moment dan ook het filmpje kunnen beluisteren. Dank u wel en tot het volgende filmpje. Dag!